Bonjour! Vandaag ga ik het hebben over tabak. Ik was al bezig met een filmpje over hoe je tabak kan zaaien enzovoort enzovoort. En ja, het is misschien wel een beetje mosterd naar de maaltijd. Want ja, de sigaretten die worden steeds duurder nu. En dan had je natuurlijk eigenlijk in maart al moeten beginnen. Maar ja, misschien voor volgend jaar dan. Hè? Dan weet je in ieder geval een beetje hoe het allemaal werkt. En of het iets is wat jij zou kunnen doen. Om toch lekker te blijven roken. Ik wil niemand aan het roken helpen. Maar als je geniet, is dat heel bevorderlijk voor je gezondheid. Net als drinken met mate. Misschien eens een keer blowen met mate. Of gewoon heel veel lachen. Lachen hoeft niet met mate volgens mij. Je kan nooit te veel lachen. Maar in ieder geval. En wij denken zelfs dat zelf gekweekte tabak veel minder verslavend is dan tabak van de winkel. Maar ja, daar hebben we geen onderzoek naar gedaan. Maar het voelt wel zo. Dus nu in dit filmpje laat ik zien hoe je zaait. Hoe je verspeent. En voor sommigen is dat, als je in potten blijft kweken, dan is dat eigenlijk al het eindstadium. En daar zal ik dan ook wat over vertellen. Maar wij doen het in de volle grond. Dus, nou ja, laten we gewoon even gaan kijken. Vandaag ga ik voorbereidingen treffen om tabak te zaaien. En dat wou ik deze keer doen in deze twee dingen. Dus hebben we gelijk een kastje. Want ja, in de caravan is het nog best wel koud, 's avonds en 's nachts. Dus dan is het wel handig als de zaadjes een beetje beschermd zijn. En je wil ook een beetje dat ze wat sneller groeien. Zodat we een beetje een seizoen hebben om tabak te oogsten. Deze flessen ga ik gewoon door de midden knippen. Nou moet ik nog een paar gaatjes onderin maken. Zodat de water eruit kan lopen. Als je ze water geeft, dat het niet te vochtig wordt. Nou, de potjes zijn klaar. Ik heb er gaatjes in gemaakt aan de onderkant. En dan ga ik ze vullen. Ik gebruik er gewoon molshoop voor, maar je kan ook pothoop gebruiken. Ik heb nog zaad van 2 jaar geleden verzameld. En zaad van vorig jaar. En ik ga het allebei uitproberen. Gewoon om te kijken van hoe lang kan je tabakzaad bewaren. Ik heb de zaad bewaard in de schuur, dus koel en donker. Dit is het zaad verzameld van vorig jaar. Het lijkt wel koffiehaast, hè? Zo fijn zijn die zaadjes. Nou, dat gaat dan hierop, heel voorzichtig. Het zaad zit erop. Ja, het is niet te zien. Het is zo dezelfde kleur als de aarde. Oh, hier kan je het beter zien. Het zaad is wat lichter. Want het zit aardig vol, zie ik al. Nou, een beetje water erop spuiten. Voor ons is het nu half april, iets voor half april. En in Nederland heb ik het ook al een keer uitgeprobeerd. En toen heb ik al in februari de zaadjes gezaaid. Maar omdat het nu vrij koud is, in de caravan nog, doe ik het later. Maar als je het gewoon een goed verwarmd huis hebt, wat ook 's nachts een beetje op temperatuur blijft, dan kan je het natuurlijk al veel eerder doen. Dan is je kans op dat je sneller kan oogsten natuurlijk veel groter. We zijn nu 20 dagen verder met tabak. En ondertussen heb ik de bak waarin het zaad van 2 jaar geleden in zat uit mijn handen laten vallen. Die was al veel verder dan het zaad van vorig jaar. Dus dat is heel jammer. Maar het zaad van vorig jaar ziet er nu ongeveer zo uit. Je het kan zien. Heel klein nog. En ook een groot deel is weggeschimmeld. Dus het is aardig vochtig en koud geweest. Dus het was niet zo goed idee. Misschien had ik dan wel... ja, ik weet het niet. Maar goed. Ik heb een nieuwe gezaaid van het zaad van dus 2 jaar geleden. En het lijkt erop alsof dat begint te kiemen. Nou, dat is net... ja, hoe lang is dat geleden? Net een week volgens mij. Ja. Vandaag gaan we de tabak verspenen. Dit was het zaad van vorig jaar. Dit is het zaad van 2 jaar terug. En ook later gezaaid, hè, want die bakje had ik uit mijn handen laten vallen voor de eerste keer. En je ziet gewoon dat het groter is dan dit. Ik weet niet of het dat ermee te maken heeft, maar oké.
In ieder geval kan je zaad dus van tabak 2 jaar bewaren. En ik ga het nou in deze potten doen. Ik doe, ik denk 5 plantjes per pot. Als er dan eentje doodgaat of zo, hè, dan heb je altijd nog wat achter de hand per pot. Want meestal overleven ze het niet allemaal. En we willen zoveel mogelijk tabak overhouden. Je ziet ook nog hele kleintjes. Die ga ik nog niet verspelen. Die hoop ik dan nog wat groter te kunnen laten worden. Ja, je moet altijd een beetje aan risicospreiding doen met planten. Want ja, er kan zomaar wat gebeuren. Een regenbui of een hagelbui. Ik heb er wat uitgehaald, klontje. Heb ik heel voorzichtig uit elkaar, ja, met beleid uit elkaar getrokken. Zodat de worteltjes heel blijven. En ik heb ze een beetje geselecteerd op de grote en kleine. En dan doe ik die kleine bij elkaar in de pot en de grote. Dan groeien ze een beetje gelijkmatig op. Dan zitten ze elkaar niet, dan gaat de een de ander niet helemaal overgroeien. Het beste kan je dit natuurlijk doen op een dag dat het niet zonnig is. Of dat er een beetje schaduw is. Of bijvoorbeeld 's avonds kan je het ook doen. Dan is de zon niet zo sterk. Want ja, dit is natuurlijk best wel een gevoelige periode. Ze moeten het wel overleven natuurlijk. En dan doen ze niet als ze uitdrogen in de zon. De potten zijn goed nat. Dat heb ik zelf niet hoeven te doen. Dat heeft de regen gedaan voor me. En dan maak ik gewoon met mijn vinger 5 gaatjes zo goed mogelijk verdeeld erin. En dan doe ik daar de plantjes in. Kijk, de eerste plantjes zitten erin. De grond die ik gebruik bestaat uit molshopen gemengd met oude koemest. Maar je kan natuurlijk ook gewoon potgrond gebruiken. Heel belangrijk is om te weten dat ze gewoon veel mest nodig hebben. Want in 1 jaar groeien ze van een piepklein zaadje tot een plant van 1,5 tot 2 meter met hele grote bladeren. Dus ze lusten wel wat. En ze houden ook van vocht. Dus hou ze gewoon lekker vochtig. En in het begin, op zich houden we tabak erg van zon. Maar nu, als je ze net geplant hebt, kan je ze beter gewoon een tijdje in de schaduw laten bijkomen. Ja, meestal doe ik dat een week of zo. Daarna dan zijn ze genoeg geaard om weer van de zon te kunnen genieten. Ik ben klaar. Het zijn 70 plantjes geworden, dus dat lijkt me wel voldoende. Er valt vast nog wel wat vanaf. En als je last hebt van slakken in de tuin, dan moet je er ook goed op controleren. Ik controleer 's avonds altijd, of 's ochtends hier onder al die potten. Want daar zitten ze vaak, verstopt. Gewoon even controleren. En ja, water geven. Het is gewoon zaak om ze in de gaten te houden. Dat is eigenlijk wat tuinieren eigenlijk is. Het gaat niet om groene vingers, maar ze gewoon in de gaten houden en kijken wat ze nodig hebben. En als er bijvoorbeeld een hele harde regenbui is, of hagelbui vanwege onweer, zoals wij vorige week hadden, dan moet je ze echt nog even binnen zetten, want dat redden ze niet. De tabaksplantjes zijn nu een week geleden verspeend en ze doen het eigenlijk hartstikke goed. Na 5 dagen dacht ik al van nou, ze kunnen wel gewoon lekker volop in de zon, want het gaat heel voorspoedig. Misschien wel omdat ze nu iets groter waren, de plantjes, dan de afgelopen 3 jaar dat ik ze verspeend heb. Dus het is inderdaad goed om een beetje op de grootte te letten. Niet te kleine plantjes. Ik heb het idee dat sommige ook al gegroeid zijn. Mocht je nou tabak in potten willen verbouwen, dan ja, moet je natuurlijk geen 5 plantjes per pot doen. Dan zou ik 1 plantje per pot doen. En misschien nog wel beter is het om het in van die speciekuipen te doen en dan 3 planten. Want ja, het worden best hoge planten en dan wordt het topzwaar. En als er dan een windje valt, dan valt je pot om. Of je moet hem flink verzwaren. Maar in Nederland hebben we het in speciekuipen gedaan. En die hadden we op het platte dak op het achterhuis gezet. Op het dak. En dat ging eigenlijk hartstikke goed. En dan 3 planten per speciekuip. Wij verbouwen de tabak in de volle grond. Dus wij moeten ze nog 1 keer verpoten, de plantjes. En daar gaat het volgende filmpje dan over. Dus wie weet tot de volgende keer. A plus!